Een schip gaat te water. Een feestelijke gebeurtenis voor de werf, voor de opdrachtgevers. De buitenwereld kijkt er niet meer van op. Die verbaast zich pas weer bij de tewaterlating van een eiland. Een booreiland dat men over oceanen verslepen kan om het te verankeren waar men in zee maar olie vermoedt. Een eiland van staal. Bij de bouw van dit eiland is het anders dan anders toegegaan. Weliswaar werden ook hier de secties in de werkplaatsen gemaakt, maar het eiland zelf werd niet aan de wal, maar op het water samengebouwd. Daar groeit het op zijn drijvende sloffen. Een derde deel van de eerste hoekkolom staat nu op zijn slot. Zo komen er drie kolommen die onderling met elkaar worden verbonden door honderden meters pijp met een middellijn van 2,80 meter. De knooppunten waar de pijpen bij elkaar komen zijn de meest verstevigde punten van de hele constructie, want bij hoge zee worden zij het centrum van onvoorstelbaar grote krachten. Nu is het zover dat de horizontale verbinding tussen de hoekkolommen tot stand kan worden gebracht. Laten we eerst maar een beetje vooruit komen. De secties zijn los en moeilijk te hanteren. Drijvende bokken brengen de tonnenmassa's in beweging. En anders geeft die dat toch energie, want de stroppen komen ervoor dadelijk. Ja, dus de rooien moet een beetje op. De driehoek is bijna gesloten. Op deze open plaats wordt de derde kolom ingevaren. Ook de lasser wil wel eens precies weten waar hij mee bezig is, want de mannen van de RDM knappen dit karwei samen op. Op een vrij hoekje van een scheepshelling worden de bovenste delen van de hoekkolommen samengebouwd. Het stalen oppervlak krijgt een beschermende laag tegen de inwerking van het zeewater. Op een vroege morgen wordt de top op de eerste hoekkolom geplaatst. Hallo daar. Hallo. Nu de horizontale constructie gereed is, worden de eerste verticale pijpconstructies geplaatst. Het wordt steeds meer een doolhof met de verwarde echo's van verspreide werkzaamheden. Het booreiland is één grote constructie van aaneengelaste pijpen die zware stormen te verduren kan krijgen. Daarom wordt elke las door middel van röntgenfoto's gecontroleerd.
De mannen laten zich door geen technisch probleem ontmoedigen. Evenmin trouwens door de weersomstandigheden. Draait de rooie maar een beetje op, Aad. Ja, maar probeer het beter om de rooie zo veel te halen dat hij net gedekt houdt, hè. Net beter. Oh! Zou die poten naar de kant toe gelopen? Wij hebben hem de vrouw, hè. Hij staat bij mij hier op een centimeter naar goed, hoor. Blauwe wat zakken, Janet. Als je haakje ligt, dan kom je natuurlijk van de eerste gunstiger, hè? Ja, dat is ook zo. Ja? Ja, bij de tafel is de laatste verticale pijpverbinding wordt door de drijvende bok Ajax ingevaren. Het is een T-stuk van 150 ton. Het stuk zit op zijn plaats. Het hoeft nu alleen nog maar aan het eiland te worden gelast. Hiermee is het drijvende casco gereed. Nu moet het dek, waarvan het grootste deel al is gelegd, nog worden gesloten. Het ontbrekende stuk zal in zijn geheel worden aangevoerd. Laat de rooie maar een beetje op, Aad. Is het dek eenmaal afgewerkt, dan wordt het eerste van de drie dekhuizen door de beide drijvende bokken hoog boven het havengewoel aan boord getild. Oh, zomaar even stoppen, Simpson, zomaar even stoppen. Hallo, Simpson, heb je erg in dat je poot niet aanloopt boven? Heb je erg in dat de poot niet aanloopt boven? Nou, dat poot is toch al half een meter. Dit dekhuis wordt de pompkamer. Maar de machines staan al aan dek gemonteerd. En het huis, dat nog geen vloer heeft, wordt er overheen gestulpt. Hier komt de onderbouw van de boorvloer. De onderbouw van de boorvloer, waarop de boortoren zal worden opgericht, komt niet vast aan dek te staan, maar past in twee glijbanen die een zekere verplaatsingsmogelijkheid toestaan. Ook het hijsgereedschap, waarmee straks duizenden meters pijp zullen worden gehanteerd, krijgt zijn plaats. Het eiland staat onwrikbaar op zijn poten. De elektrische installatie is gereed. Op elk van de drie hoeken van het boereiland komen drie ankerlieren te staan. 9 stuks in totaal. Paul
kabelsdikke stalen kabels van ruim een kilometer lengte zullen het boerereiland aan de zeebodem verankerd houden. 9 van deze kabels zijn er nodig voor het gevaarte dat, als het eenmaal voltooid is, 10.000 ton zal wegen. Zolang het eiland gesleept wordt, blijft de boortoren horizontaal aan dek liggen. Als het eiland afgebouwd is, ligt het als een vreemde eend op het nest van de Rotterdamse droogdokmaatschappij. Nu de hele installatie compleet is, wordt de boortoren bij wijze van proef in de werkstand gebracht. De constructie van een boereiland met zijn nieuwe technische problemen die om nieuwe oplossingen vragen, is een boeiende opdracht voor een scheepsbouwer. Maar daarnaast moet het gewone werk doorgaan, zoals de bouw van nieuwe schepen, onderhouds- en reparatiewerkzaamheden. De RDM heeft het boereiland voltooid, beproefd en overgedragen aan zijn opdrachtgever. En het kan beginnen aan zijn lange reis naar de kust van West-Afrika. In de wereld van schepen, stuwadoors, banken, vemen en verzekeringsmaatschappijen heerst een nooit aflatende, koortsachtige activiteit. Export en import vormen een maalstroom die de zwakke meesleurt, maar de sterke voortstuurt naar steeds grotere ondernemingen, naar steeds gedurfder expansies. Een stad als Rotterdam, en met haar een bedrijf als de RDM, kan alleen maar groeien.